In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er concrete stappen worden gezet na de excuses. Het gaat om de excuses die Nederland eind 2022 heeft aangeboden voor het slavernijverleden. Dat deed de Nederlandse regering en er is toen gezegd dat er nog gewerkt gaat worden achter zaken na de komma. Het is niet excuses punt, het is excuses komma. Nu is duidelijk geworden welke concrete stappen zullen worden genomen. En het gaat onder meer om maatregelen zoals een laagdrempelige subsidieregeling voor maatschappelijke initiatieven. Nazaten van tot slaafgemaakten in zowel Europees als Caribisch Nederland kunnen gratis hun achternaam wijzigen. Er komt extra aandacht voor het tegengaan van discriminatie en racisme. Er wordt geïnvesteerd in cultureel erfgoed en de kennis over de doorwerking van het slavernijverleden wordt vergroot. Dat heeft de Nederlandse regering bekendgemaakt. Daarover hebben ze een voortgangsbrief naar de Tweede Kamer gestuurd. Sahara-zand in de lucht. We kunnen het allemaal zien hier op Curaçao. Veel mensen hebben er ook last van. Het kan wel om last gaan van ademhalingsproblemen, maar ook ogen kunnen last hebben. Mensen kunnen ook last hebben van allergieën. Maar in ieder geval heeft het ministerie van Gezondheid, Natuur en Milieu een oproep gedaan om er rekening mee te houden. Er is deze week veel Sahara-stof in het zand, in de lucht, niet in het zand, in de lucht. En mensen moeten die risico lopen, moeten maatregelen nemen. Blijf zoveel mogelijk binnen met gesloten deuren. Probeer ventilatoren te vermijden. En ook als je in de auto gaat zitten of in huis, probeer de luchtfilters zoveel mogelijk te reinigen. Meer ruimte voor in beslag genomen auto's. De regering Pisas neemt het probleem van gestolen auto's, fraude met auto-onderdelen, mensen die rondrijden zonder documenten serieus, want onverzekerde auto's, dat is een probleem. Zo zei de regering, onder meer minister van Justitie Charlton Hato en minister-president Gilmar Pik Pisas, in overleg met vertegenwoordigers van verzekeringsorganisaties. Er is gekeken hoe die twee elkaar kunnen helpen in de autoproblematiek, om het maar zo te zeggen. En een van de onderdelen is in ieder geval dat er dadelijk een grote ruimte komt voor in beslag genomen auto's. Er zal dus de komende weken meer gecontroleerd gaat worden of mensen wel alle papieren op orde hebben in hun auto. Elvin Gerard wil uitleg. De parlementariër voor de PNP heeft net als heel veel mensen op Curaçao vernomen dat er iets aan de hand is met mevrouw de G. Zij was hoofd van de justitiële informatiedienst op Curaçao, maar binnen een jaar is haar contract niet verlengd, is zij weer weggestuurd. Hoe zit dat precies? Er is heel veel op sociale media hierover te doen. Zou zij niet functioneren? Was er sprake van onkunde, tegenwerking? Gerard heeft ook de sociale media gelezen, maar hij wil duidelijkheid en daarom heeft hij vragen gesteld aan de minister van Justitie hierover. Curaçao heeft een Government Academy en dat is goed nieuws. Minister Ornelio Kit Martina van Bestuur, Planning en Dienstverlening heeft gisteren de opening gehouden van deze Government Academy. Dat betekent dat ambtenaren bij kunnen leren, workshops kunnen doen, cursussen kunnen doen. Tot aan universitair niveau kunnen ze verder studeren. En dan gaat het onder meer op juridisch terrein, het gaat over leiderschap, het gaat over human resource management, communicatie, praktische trainingen, workshops, allemaal in samenwerking met het Learning Lab van SOAB. En de minister zegt dat het goed is, omdat daarmee de inhoud van de ambtenaren wordt verhoogd. En beter opgeleide ambtenaren is beter voor Curaçao, aldus Martina. Kustwacht haalt gewonde vrouw op. Dat gebeurde gisteren. De helikopter van de kustwacht heeft een vrouw overgebracht van Klein Curaçao naar het ziekenhuis. 'S Middags kreeg de kustwacht een melding van een 56-jarige toeriste die was gevallen. Ze had hoofd en arm verwond. En daarop werd contact opgenomen met de medische arts van Citro. En die besloot dat de patiënt per helikopter moest worden overgebracht naar Curaçao. Ze is uiteindelijk in het CMC terechtgekomen en daar is ze behandeld. En dan gaan we naar Aruba. Want Aruba houdt de grenzen verder dicht.
Dat betekent dat de regering van Aruba gisteravond heeft bekendgemaakt dat de luchtgrenzen tussen Venezuela en Aruba ook voor de komende 4 maanden dicht blijven. Dat betekent dat er sinds 2019 geen luchtverkeer is tussen Aruba en Venezuela. Er is in 2023, bijna een jaar geleden, wel de mogelijkheid geopend om maritiem verkeer tussen Aruba en Venezuela mogelijk te maken onder strenge voorwaarden. Curaçao heeft vorig jaar in april al de luchtgrenzen en de maritieme grenzen geopend om die manier meer contact te hebben met Venezuela. Maar Aruba heeft die stap nog steeds niet genomen. En nu is dus de sluiting van de grenzen weer met 4 maanden verlengd. We gaan even over naar wat boodschappen die we voor u hebben. En dan zijn we weer daarna terug met meer nieuws. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom bij Heavy Mix Concrete. Heavy Mix Concrete is in 2009 opgericht door de familie Vieira. Toen de tijd bestond de vloot uit 4 betonmixers, 1 pomptruck en een hele simpele betonplant. Maar kijk nu wat het is geworden. 14 betonmixers, 6 betonpompen en een nieuwe betonbatchingplant. Bij onze nieuwe batchingplant vindt de menging plaats in de mixer van de betoncentrale en niet in de truckmixer. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen met Sint Maarten en het is geen vrolijk nieuws, want er is een man overleden. Het gaat om een 28-jarige man die afgelopen vrijdag gewond raakte bij een explosie in zijn huis. Er was sprake van een explosie in zijn woning. De man raakte ernstig gewond. 90% van zijn lichaam heeft hij brandwonden opgelopen. Hij was er slecht aan toe en hij is inmiddels overleden. De vrouw die ook in het ziekenhuis, die ook in de appartement aanwezig was, die ligt nog in het ziekenhuis. Zij was kort daarvoor uit Panama naar de man overgevlogen. Zij vecht momenteel voor haar leven. Er is onderzoek naar de oorzaak van de explosie. Het gaat onder meer om een poging die is gedaan om het fornuis aan te steken. En toen dat gebeurde, ontstond er een explosie. Wat zich precies daarvoor heeft afgedaan, dat is nog niet duidelijk. Maar het was wel een enorme klap en er is heel veel schade geweest door de explosie. Het was ook een shock in Sint Maarten. En de man, die is trouwens uiteindelijk overleden in Colombia, omdat hij daar uiteindelijk nog werd behandeld voor zijn brandwonden. Maar dat heeft niet mogen baten.
We blijven even op Sint Maarten, want de nieuwe regering lijkt er aan te komen. Zoals we allemaal weten, op 11 januari waren de verkiezingen op Sint Maarten en kort daarna hebben de partijen URSM, DP, NOW en PFP een akkoord van beschikbaarheid getekend. Nou, dat is inmiddels alweer enkele maanden geleden en er is een screening en die duurt lang. En we hebben al vaker te horen gekregen dat het daadwerkelijk een nieuwe regering zal komen. Maar nu meldt in ieder geval de Daily Herald dat er donderdag 25 april de nieuwe regering zal worden geïnstalleerd. En daarmee duurt de periode 3 maanden en dat is lang voor Sint Maarten. De kandidaat voor de functie van eerste minister, dus de minister-president, is Luc Merselina. Zo wordt gezegd, het moet allemaal pas duidelijk worden als daadwerkelijk de screening is afgerond. Maar Merselina is de minister-president. De kandidaat voor Volksgezondheid is Veronica Webster. Krisha Heilige-Marten is minister van Toerisme, Economische Zaken en Telecommunicatie. En Marinka Gums is kandidaat om minister van Financiën te worden. Rayon Peterson is kandidaat voor minister van Volkshuisvesting. En Christophe Emmanuel, bekend, is kandidaat om minister van Onderwijs, Cultuur, Jeugd en Sport te worden. En Lyndon Lewis kandidaat om minister van Justitie te worden. Patricia Gums en Gracita Arendel zijn kandidaten voor gevolmachtigde minister en plaatsvervangend gevolmachtigde minister in Den Haag. En voor NOW zal hiermee Claudius Bunckemper het parlement betreden en Richenel Brug zal Merselina vervangen voor de URSM. En voor de DP, als Heilige-Marten daadwerkelijk minister wordt, komt Viren Kotay in de volksvertegenwoordiging in het parlement. Er zal heel veel gebeuren. 3 maanden is lang. Er wordt uitgekeken in Sint Maarten naar de nieuwe regering. En we houden u daarvan op de hoogte. Dan gaan we naar Venezuela, want daar is belangrijk nieuws met het bezoek van de hoofdaanklager van het internationaal strafhof, Karim Khan. Hij heeft maandag aan de regering van president Nicolás Maduro herhaald dat het internationaal strafhof een kantoor in Venezuela zal openen om samen te werken bij het onderzoek naar schendingen van de mensenrechten. Na deze bijeenkomst zal ik een kantoor in Venezuela openen. Het is geen geheim kantoor. Ik werk niet illegaal of clandestien. In termen van deze beslissingen openen we een kantoor met steun en overeenstemming van Venezuela. Aldus Khan gisteren in het parlement van Venezuela. Caracas, de regering in Venezuela, beschouwt deze opening van het kantoor als ongegrond, maar vindt dat er juist een nationaal onderzoek moet komen. Maar het internationaal strafhof houdt vol, wij openen een kantoor in Venezuela en gaan onderzoek doen naar de schending van mensenrechten. En dan eindigen we nog in Ecuador, want de Ecuadoriaanse bendeleider is daar opgepakt en dat is groot nieuws. Een bendeleider die wordt beschuldigd van een mislukt complot om de procureur-generaal van Ecuador te vermoorden, is gisteren gearresteerd. Het gaat om Fabricio Colompico en hij is leider van de Los Lobos-bende. Een van de meest gezochte mannen van het land. Los Lobos is een van de meer dan 20 criminele groepen waartegen de Ecuadoriaanse president Daniel Noboa oorlog heeft verklaard. Pico werd al eerder gearresteerd in januari, maar wist binnen enkele dagen te ontsnappen. En nu is hij uiteindelijk weer gepakt samen met 2 andere personen van zijn bende. En hij wordt verdacht van betrokkenheid bij moord op de presidentskandidaat, maar ook voor drugshandel, witwassen, wapenhandel, etc. etc. We houden het voor u in de gaten en we zijn morgen weer terug met Extra Journaal, met meer nieuws. En ik hoop dat u er dan ook weer bent. Tot ziens. Dag.